Maar dat is gewoon kloren. Ja. Maar je mag ook gewoon keuzes maken. Dat ben net altijd een leuke keuze. En als je hier terug regelgeving en je plezier ontnomen wordt, dan moet je keuzes gaan maken. En als je net dwang kennen wat je wil, ja, dan moet je soms minder leuke keuzes maken. De familie Klaver van de Simmerwei in Noordboord had de pleats en het vee verkocht werd ze zo'n 2008 bjorken. Zo'n Ale en zijn vrouw Geeske in de band zie je dit weekend in Zweden een nijplak om te bjorken. Hier in Nederland binnen ze er wel klaar mee. Qua stikstof dat komt er wel steeds meer op om. En de derogatie eraan, dus ja, dan moest het als strand uitvoeren, terwijl het qua fretten en alles grondgebonden is. Ja, dan giet er iets, klopt het net helemaal. Maar rond dat zijn jongen en dit plezier hier waar ga ik gewoon voor van het hele bjork natuurlijk. Hoe minder dat ik steeds als de kei de eerste keer uitgaan, dat bloot een mooi moment. En met de band door de kei door de veld heen en dat bloot een mooi moment. Dat is onbetaalbaar. Ja, maar ik met de gruidenvogels, dat ja. bloed ik zo mooi. En ja, dat zijn wel dingen die we zullen missen. Hield dit meer boeren, hoe waag je emigratie? Zweden is populair, maar ook Denemarken en Duitsland. Het is een stap voor de Klavers met minder gevoelens. Je liet de familie en het leven hier achter en tegelijk lokt het een nieuwe toekomst. Nou, dat ben ik geregeld, maar het verdienmodel dat zie ik beter. En daar gaat het dus ook om. En daar hebben we gewoon boer worden. Dan ben je hard vier en dan kun je bij het boekhouder dan boer. Werk in Zweden ze björkjesillen is nog een ziektocht en een heel avontuur. Maar de familie Klaver had er alle vertrouwen in dat het slagje zal. Een kutgevoel, omdat die wijk van een plak werd geboren met een toekomst heeft. En werd dacht dat een toekomst heeft, dat moet ik goed zeggen. En dan gaat naar een plak werd helemaal niks meer aan. Maar dat wil weer eigen worden maar. Ja, en dat is echt een vreemd gevoel. Dat is ook een spannend gevoel en alles. Maar we gaan het doen en wie maakt er wat van. Ja. De familie vindt het natuurlijk wel jammer dat we gaan. Maar die snappen het ook wel. We komen beide uit een boerenfamilie. Dus ja, die snappen de keuzes wel. En ja, die zeggen ik van ja, dat het je niet meer lukt. En je wordt hier net gelukkiger ervan om in burgerwenning te gaan wonen. Ja, dan moet je hem zien dat je hem daar burgertje kennen. En dan zien we het wel, hoe het schip en strand.